bezig ben, 20 jaar, voor procesautomatisatie. In het programma TIA Portal programmeren ze een niveau van een tank waar één van de klippen in de simulatie een regelklip is dat op verschillende hoogtes moet komen bij bepaalde niveaus. Hierbij programmeren ze eveneens een touchscreen waar alles bediend kan worden zowel in automatische modus als in handmodus. Op de touchscreen moet men de alarmen en de meldingen kunnen aflezen, als ook een visualisatie van het niveau en de standen van de klippen. Ik heb deze richting gekozen omdat ik interesse heb in de chemie. En deze richting geeft veel mogelijkheden voor verder te gaan in deze richting. Hierdoor kan ik het proces opnemen.